We zijn er nu weer met een ander leuk spelletje, dat vind ik veel gezelliger. Een heel gezellig spel, een detective spel. Dat is niet iets van mij. De Pedro kan het niet, het is veel te moeilijk voor hem, want hij moet veel te veel nadenken. En aangezien hij bijna geen hersens heeft, is het een moeilijk spel. Magia. Dat kan, natuurlijk. Nou, moet je nou gelijk weer zo boos zijn? Oh kijk, er staat een doodauto er nog. Ja, de doodauto. 2! Wat 2? Er is er al een van mij. Oh, maar heeft hij dat opgeslagen ook nog? En die kerel staat. Nee, wacht, ga eruit en ga weer erin. Oké. En nu weer erin. Wacht, nee, net deed je het wel. Kom maar. Stap er zo meteen weer uit. En dan weer erin. Dan gaat hij het woord zeggen. Wacht, stap nu weer erin. Even kijken of hij het gaat. Een doodauto. Dat is toch prachtig. Dikke drift. We moeten nog de dimensie onderzoeken. Die hebben we al gedaan. Ja, denk je? Ja. Oké, Dan moet er even de destination. Location. Kak. Zie je? Ik zei het je toch? We Mogen we weer dat sappige ding gaan kijken? Hoe zal ik die agent aanrijden? Nee, dat gaat een beetje gelijk afgelopen. Dat weet je zo wel. Oh! Dat hij nog op tijd weggerend. Gently, nou dan kan ik niet. Oh, dan hadden we hem geschaafd. Waarom kun je hem niet aanrijden? Ja, hij is te oud daarvoor. Ik kan niet ademen. Even dit skippen. Mooi, dit hebben we al gezien. Een spel voor je. Dat vind ik een geweldig spel. Hop. Ik wil al hoofdpijn van. Nou, omdat ik hier te goed in ben. Ik wil paracetamol. Ach, ik wil paracetamol, dat is goed met je. Ja, ik wil. Suikerfeest met jou. Oh kijk, daar hebben we de fotograaf. Hallo, de meneer de fotograaf. Ga je het lijk fotograferen? Oh, ga je niet wat drinken voor me halen? Ah, dat vind ik jammer. Ik had nog dorst. Nee, ik ga paracetamol alleen even. Ja, godver. Het is goed met jou. No! Cause of death. Nou, die is pittig dood. Oh, kijk, hersens open. Lekker. Maar ik vond die andere toch veel beter. Heerlijk. Dan gaat hij echt haar hele gezicht openmaken. Heerlijk. Oh, nou, dat vind ik minder. Ja, waar gaat het over? Kunnen we ook hier weet wel zien? Ja, moet ik dit censoren? Ik weet het eigenlijk niet. Mag dit wel? Ja, mooi. Ik heb dit stuk vanmiddag al gedaan. Bij dit spel mag dat. We gaan even de link delen, want ik wil kijkers, want anders halen we nooit aan 100 abonnees. Dat wil ik wel. Jongens. Gaan we het zien? Tags. Where are you looking for? Zo, dan gaan we hem even delen. Ze had lippenstift, zei ze. Heb jij lippenstift? Dat denk ik niet. Ja, dikke neus. Even de stream delen hoor, dat vinden we altijd wel mooi. Noe. En ja, de noe met jou. Helemaal noe. Wat een noe. Sinds wanneer hebben we 2 live op onze kanaal? Hoe is dat überhaupt mogelijk eigenlijk? Die andere is nog live. Die is uitgeschakeld. Die is nog live, weet dat niet. Klik erop. En dan zie ik jou nog steeds op Noire spelen. Hallo weer. Snot flag. Oh. Kijk of je bij jouw KASSA-GAMING nog staat. Anders is het een burgerflag. Snot flag. Oh. Nou, niet doen, daar hebben we dubbele audio. Dat is zwaar kloten. Nee, weg. Daarom. Kijk, nu hebben we een aansteker van. Jij weet nog hoe dat moet, hè? Ik weet precies hoe dit moet.
Kijk, kijk, dan moeten we die... Maak Brazil. Nee, hallo Tijn, hallo, welkom bij de stream. We zijn weer gezellig live. Met wat ik een heel leuk spel vind, maar Pedro kan het niet, want hij heeft geen hersens. Waarom moet je me nou slaan? Oh kijk, hij gaat open. Dikke nigger. Ovu. Oké, ja, ik snap er geen bal van, maar het zal wel. Ik weet niet wat vast zijn taal. Ja, ik heb geen idee. Oh, hij legt het terug. En nu kunnen we weer door. Nee. Of gaan we dan weer met de doodauto rijden? Kijk, we moeten eerst nog de tas doorzoeken. De victim. Er zitten sleutels in. Lipstick. Lekker. Mooi. Stappen we in de doodauto. KASSA-GAMING. Peter, waarom doe je dat? Hoe gaat het met u, Mr. KASSA-GAMING? Nou, we zijn met 2, dus misters. Nou, met mij gaat het goed, en met jou? Ja, redelijk. Nou, ja. Tenminste. Ja, dat stinkt corona, dat moeten we niet hebben, hè. Dat, gewoon zwaar geloof. Oh, kijk, daar staat de doodauto al voor ons klaar. Hopla. Dubbele audio, zet eens even uit. Welke dubbele audio? Ik heb niks aan. Jawel, ik zie het toch. Ik ben niet blind. Ja, je moet het geluid uitzetten. Hop. Hebben we nog steeds dubbele audio, want dan zal de microfoon wel te hard staan. Ik ga... Oh, politieman. Zullen we die politieman aanrijden? Doen we gewoon. Hopla. Als ik de haal. Hopla. Daar zal 1 bocht minder. Die gaan we weer een timeout. Hopla. Ik heb hem een timeout gegeven. Waarom? Waarom heb je me een time-out gegeven? Tijn is een aardige kerel. Dit is leuk. Mensen aan. Maar kan ik hem niet in timeouten? Nee, dat gaat niet. Waarom? Mijn auto is kapot. Maar Moe. Maar hij is toch net geliefd dus. Oh, ja, omdat jij me een time-out hebt gegeven. En zo wil jij abonnees krijgen. Ja, dat werkt niet zo, hè. Hopla. Wie zegt er hallo, Peel? Oh, dat is Mikey. Dat is Mikey. Hallo, Mikey. Oh, gadver, mijn auto staat in brand. Gadverdamme. Nou, die mag ook gelijk abonneren. Oh, we pakken wel deze. Dank u wel, meneer. Maar we staan nog steeds live met die 2 andere, met die andere, hè? Oh ja, we moeten even de goede link pakken, want die andere halen we dan wel even online en dan zet ik die weer online, zo werkt dat. Kijk, of het bij jou ook zo is. Oh, there we go, hot, samen. Je klikt er daar eens op dan. Wacht even. Oh, god, daar heeft hij auto. Wat? We zijn helemaal niet live. Wat de fuck. Wat? Zit dat zo geestig zo te livestreamen? Ja, ik heb geen idee, maar het maakt niet uit. We gaan lekker verder rieden. Hopla. Oh, we hebben zand achterin. Wat een kutauto. We gaan die cabrio hier voorstelen. Hopla.
Je doodauto. Weet je wat de dingen heeft geschreven? Ja, lees jij de chat voor. Hallo Leroy Poep, ik heb bunker. Oh, maar schrijft Mikey dat? Ja, het zou zo wat kunnen. Oh, dan heeft hij de bunker. Maar waarom moet hij de poep opschrijven? Omdat hij dat lekker vindt. Nou, dat eet hij iedere dag. Hopla, hou je doorrieden. Hallo Leroy Poep, ik heb bunker. Ja, hallo, ik wil toch ook... Ja, daar staan mensen, moeten ze maar aan de kant gaan. Ja, inderdaad, get out of the way. Inderdaad, dat heeft hij goed gezegd. Oh, nog een dode auto. Oh, er zijn wel veel doodauto's. Oh, je zit er niet meer in. Oh, eindelijk. Maar... De doodauto. Nee, die is opgeblazen. Heb jij dat gedaan? Ja. Eindelijk zijn we daar al vanaf. Hopla. Bama Club. Die doodauto van jou. Airconditioned. Die... Hopla, naar binnen. Ik weet volgens mij wat hier gaat gebeuren. Je moet naar links. Gentlemen. Een gentleman. Nelson Galloway, LAPD. Were you working here last night? Yes. Yes. Dat we 2 keer live zijn hier. Even op pauze, even wachten. Even koeken hoor. Even kijken. Oh, daar zetten we hem ook in, de dikke neus. Die... Wie nog fuck is dikke neus? Ja, jij. Wat was dat geluid? Gaat jij uitleggen. Dit is niet live. Wat? Dat is niet waar. Wat? Wat? Er staat op pauze. Oh, maar dan. Ja, maar dan, ja. Ja, Ja. het is maar dan maar zo. Maar hopla. Nou, ja, dan gaan we verder. Wat een homo, joh. Ik wil een drankje. Help me out. Ja, wat moet ik zoeken? Where's that god? Kan ik deze deur openen? Nee, ik ga daar niet voor betalen. Het spijt me zeer. House officer. That's spirit. Hier volgens mij hebben we echt een geglitchte livestream. Jesus. Can you go talk to the owner already? Leave me in peace for a second? Ja, hallo, kan ik hier wat? Kijk. Kijk, daar hebben we nog. Probably nothing. Hallo mevrouw. Check your code or book you a table. Maybe you want to talk to the owner, mister. He's in the back somewhere. In de back, we moeten de back zijn. Maar waar is de back? Dat was die deur, maar dan kon ik niet naar binnen. Kijk. Kan ik niet naar binnen. Gadverdamme. Oh, ik moet deze kerel hebben. We're investigating the murder of Celine Henry. Do you know her? Wij zijn nog steeds dubbel live. Ja, ik weet niet hoe het kan, maar... Ik ga even kijken, ik ga even achterhalen. Last night? She's regular. Celine is A lovely woman. a lovely woman. Hij was verliefd. Je moet goede antwoorden geven, je moet eerst bij de bovenstand heen beginnen. Was Mrs. Henry here with anyone? En goede antwoorden geven. Not at first. Celine already had Ik zie quite of je a goed of niet She goed doet. attracted attention. Certainly. Few gentlemen became very enamored of her and her success. One in particular. Gelijk goed kop, jongen. He's been in a couple of times. Did they leave together? Yes, Eens kijken. around 11. If it helps, I made the guy's license. Jawel. Ja? Kijk maar, want ik krijg iets. Nee, dat heeft niks mee te doen. Zeker wel. I think this could be a great help, sir. Thank you. We krijgen gewoon een kenteken. Lekker man.
Hopla. Ja, jij bent goed, je doet het goed. Mrs. Henry appeared to be missing. Maar weet je ook wanneer je bedkop moet gebruiken? Jawel. Celine always wore a red garnet ring. A large size. Did she have it a long time? Sure. Did her husband buy it for her? No. It's before Jacob. I think you know where the ring came from, and I think you're gonna tell me. Okay. Weet je, wat? Years ago. Carried a point. Ik wist gewoon dat het goed was. Wat? Oh man, never knew him. Ik vind het echt een geweldig Hoe spel. weet jij dit? Gewoon een beetje proberen. You know the husband? Sure I know Jacob. He was in the Corps. He met Celine on furlough. En weet je ook wanneer die onderste moet, de derde? Misschien. Do you think he killed his wife? Dat is bewijs, dat is bewijsmateriaal, dat je bewijs moet hebben. Was he ever violent with her? Ik denk toch dat je een keer de bewijs. Deze heb ik denk ik fout. Dat denk ik ook, want je moet een bewijs hebben, hè? Might not have been him. Ja, Ja. zie je. Je moet de bewijs. Ik had er wel 2 van de 3 correct. Ik denk dat ik een rondje had moeten doen. Ja, je moet ook een keer, je moet ook weer weten, ja, wanneer ja, bewijs. Oh, is die koptelefoon al klaar? Want de oren beginnen bij te doen van die oordoppen. Telefoon. Zal ik even kijken of die opgeladen is? Ja. Dikke poep. Een dikke neus. Hey, what's the hurry? The school is just starting to warm up nicely. I started my shift 20 minutes ago. Oh, I'm the bartender. Hallo. Dankjewel. Even kijken. Jongens, jullie moeten even zeggen of mijn audio goed is als jullie kijken. Jullie kijken toch? Even zien, wacht. Operator, message for KGPL. Kijk, dit is veel beter. Wacht even mensen, doe het heel even. Ja. Hopla. Putting you through now. Ja. Dit is beter. Cole Phelps, badge 1247. Hopla. How can I help, Detective? I need a registered owner on a license plate, 2boy8899. Yes, Detective. I'll need to contact the DMV. Shall I relay the details via KGPL? Please. Thanks. Hij zit weer over de stoel heen te slaan. Let's go, man. Oh, die kerel zit al gewoon in de auto. You find the booze helps you get through a working day? Sharpens my investigatory instincts, fellas. A smart lawyer might use that to throw. Jesus, Phelps! Die laten we mooi staan. Die kerel blijft ook gewoon zitten. Wat? Dat is een ander soort. Oh ja. Zwart. Civilian fan. Maar hier zie je, hier zegt hij niet. Smart man might know it's unwise to stand between the patient and his medicine. As long as you're not falling over, Rusty, I'll let it slide. That's mighty kind of you, Phelps. You know, you picked the wrong job if a healthy thirst offends you, Cole. We owe it to this city to do the best we can in this position. As homicide detectives, that responsibility is all the more serious. Always the politician. It's not political, it's practical. Maybe the men combing Hollywood Boulevard after the Elizabeth Short murder were more interested in sniffing out booze than the clues that would have led to her killer. Yeah, well, if only you'd been there, choir boy. Betty Short would be a... Phelps! Yeah, well, if only you'd been there, choir boy. Betty Short would be alive, the Japs would have spared Pearl Harbor. Watch where you're driving, you maniac! Hey, hallo, ik had voorrang. Minor syntactical error, Detective Galloway. I never claimed to be able to prevent crimes. I only suggested a proficiency in solving them.
Guess that's the drink slowing you down. Oh my God, brother, oh brother. It's worse than I could ever have imagined. Breathe, Phelps. Breathe, damn it! And at the next junction, you shut your trap. Jawel. Nee, ja, doe dat. Kijk maar. Kijk dat wiel. Kijk deze ook. Maar gaat dan niet stoppen voor elke wagen die we zien? Oh, hij doet de licht aan. Laat die af. LAPD, police emergency. Not in your life, Buster. That's a guy from the papers. Sorry! My partner isn't the greatest driver in the world! If we survive this, it's gonna be a miracle. Just a scratch. Sorry. Sorry, zegt hij. Hij heeft zijn hoed verloren. Zijn asperg rijdt wel mee. Ach, die glitje. Oh, kijk, daar is de hoed. Die hoed vloog weg. Ik zag hem net weg. God, you're gonna kill us! You're gonna kill What? us. I'm not even close. Calm down. Zie je die grond? Nee, ik kan niet kijken. Mijn ogen zitten vol met oogsmeer. Oh, we gaan een bus maken. Wat? Hebben ze bussen? Ja, kijk. Kunnen we die stelen? Was mijn kind weer stil? Wel. Ik ga kijken. Oh. Dat wat ik heb. Hoe ben die andere dan? Nee, het zijn allemaal hetzelfde. Niet het zeker? Oh, er zijn mensen in de busstation. Klopt dan? Tegen een bus op. Just go easy, Phelps. Run, you fucking idiots! Run, you fucking idiots. Nee, weapon officer are sworn to protect you. Nou, je ziet dat er wel heel smerig uit. Oh nee, oh, ik dacht dat de auto al kapot was. Ik stond in één keer. Oh, we hebben geen kijkers. LAPD. LAPD. Los Angeles Police Department. I'll try the back door. Wait here a second. Ja, maar dat komt echt niet, jongen. Hoe ging het toch geweest? Oh, die kerel die is ook dood natuurlijk. Ja, tuurlijk. Alles kapot schieten. 5 euro. 5 euro.
Side window's been jimmied. Looks like somebody's creeped the joint. Je moet hem heel hard beschuldigen, oké? Want dit is de man die alles heeft vermoord. Ja, Leroy? Oh, hij heeft van. Hij heeft van. Doesn't give me anything to go on. Die doet het niet. Je moet hem meer zoeken. Je moet dus niet naar huis. Kijk naar de piano. En de kast. Daar zit er de hoog. Sorry. Oh, sleutel. Ik kwam ook nog in. Nothing significant. Mensen. Nee, die komen niet naar de kast. Nee, wat dan? Dieren? Nee, kleren. We hebben 1, 4 murenvliegers. Er waren 10 uur kleren. Maar hoe heb ik die even bedacht? Dat kan ik niet ruiken. Size 9s. Dit is het. Above Je moet average hem for a beschuldigen, lady. Leroy. Above average for a lady. Ze heeft dikke voeten. Dikke bergen. Ik kan iemand dikke weg als poes vinden. Nou, nee, dat denk ik niet. Kijk, een gebroken glas. Oh, drink. Dat is niet zo lekker. Burglar used the pry bar. Why did you kick the door in? You think I'm gonna climb through a broken window in a $30 suit? You got another thing coming, Buster. Waarom gaat die kerel naar buiten? Ja, mooi. Daar. Celine and Jacob are obviously Nee, having maar Leroy, problems. weet je wat nog is? It speaks to motive. Crime scene evidence still weighs against it being the husband, but Jacob could give us something to go Alles on. wat je nu pakt, ja, is dat If bewijs. my exes drank like this, you'd be feeling the back of my hand. Snap je? Call in burglary and get technical services out here. I'll talk to the neighbors. Don't take all day about it, Phelps. I get nasty when I'm thirsty. We moeten praten met de buurman. Buurman. Galloway, homicide, badge number 564. Requesting technical services for a suspected 459 at 142 North Union. Wie zegt dat? Wijnbergers. Oh, hallo meneer Veen. Ring. Oh, kijk. Tiffany? The rest of the stuff is junk. Might explain the missing ring. Ik was niet aan het opladen, ik was weer met dat bezig. Tati. Not everything here is Heb going je to be ooit relevant. gehoord van een tattoo? Een tattoo. Ja. Zeker. Oh, kijk, een mevrouw. A regular Amelia Earhart in her day. Zo toekomstig. The ring looks distinctive. Hopla, kijk, hier kunnen we nog wat vinden. Oh, dikke vechten, dat was ook een goeie voor je. Nou, kijk op. Oh, een mooie. Oh, een slaapkamer. Die is vast afgelopen. Of mag ik dat niet zeggen? Junk. Junk. Oh, Ik moet ik even 13 plus content aanzetten of 18 plus. Ik weet niet hoe dat moet. Daar is de stream. Nou, we gaan wel naar buiten, want hier hebben we niks aan. Ik wil tegen de buren praten. Ik kijk, die kerel staat ik gewoon letterlijk al bij mijn hoofd. Hey homo. Hij gaat al in de auto zitten. Hey homo. I knew it wasn't safe around here anymore. LAPD. Are you acquainted with Celine Henry, Miss? Horgan! Jennifer Horgan. I've known Celine for more than 10 years. Our children grew up together. What's going on, officer? Did you see Mrs. Henry go out last night? Well, I'm no busybody, you understand, but Celine had been drinking. And she and poor, long-suffering Jacob had a terrible row. I think Jacob may have given her a black eye. He stormed out and she went back inside. Did he come back? No. Celine was listening to music and shouting until she left around 10 p.m. She was very drunk to have been driving.
But she is not the sort of person you can stop from doing something when her dander is up. What is this about, officer? Is Celine all right? I'm afraid Mrs. Henry has been murdered, ma'am. Murdered? Oh, my God. I'm afraid I need to go and sit down. Nee, maar die eet, die maakt al eigenlijk niet uit wat niet de goudigheid eraan. Die heeft het toch zo aardig gejaagd. Maar weer, maar die 18 content, ja, die boeit toch niet. We gaan dan deze auto's. Want zoveel mensen doen dit dus. Waarom kan ik een auto niet jagen? Steel! Je kunt hem niet stelen. Wat? Een bol. Pak de deur door. Ik had nog steeds een doodauto. Hij zit er gewoon al in de auto. Wat een legend. Let's see what Jacob has to say for himself. I don't think Jacob is our man, but we should see what he has to say. Jacob Henry had a violent argument with his wife last night. He's looking more and more likely. For my money, if the broad keeps the house looking like that, she probably deserved it. The skipper says bring him in and keep the hacks off our backs for a while. Fine by me. So it ain't the werewolf. I get the point. So it ain't the werewolf killer after all. Good to see you've come to your senses, Cole. I always said work the evidence. I only stipulated a connection to the BD killer as an avenue of investigation we should leave open. And as far as I'm concerned, it still is. Cole! Damn hot rodders. Okay. Hey! Do you ever shut up? Okay, Phelps, we go in hard. You follow my lead. You Jacob Henry? Yeah. Who's asking? LAPD. You're under arrest for the murder of your wife, Celine Henry. Murder? Ik dacht dat er eerst zo'n dunne man. Ik kan dat niet skiën. Maar er is zo'n dunne man en nu hebben ze zo'n dikke man. So who could have killed Celine? Where did she go last night, Jacob? A bar, I suppose. Look, I don't know. Back up, back up, back up. We get the impression that Celine liked to live the glamorous life. How did she end up with a hump like you, Jacob? Celine was one of the first woman pilots. She hung out with movie stars and royalty. But when she came back here broke and struggling, she married a mechanic. Put a roof over her head, food on the table. Not glamorous, but the best I could do. I'm not ashamed about that. When did you last see your wife, Mr. Henry? Last night. I went to see her. We talked. Things got a little out of hand. I left. That's a lie, and you know it. You tailed her, watched her come out of a bar, and then beat her to death. Admit it, Henry. Why would I do that, detective? Kijk hier, bewijzen. Je moet één van die dingen kiezen. Je kunt naar onder. Nee, ja, sorry. My wife was a drunk. It was a sickness with her. Doesn't mean I didn't love her. Would you stop loving your wife if she was unwell? No, I wouldn't.
Why did you kill her, Jacob? Things will go better if you come clean about it. That's a lousy thing to say. I never gave up on my wife. You were separated from your wife. You argued. She wanted things I couldn't provide. Fact is, she was disappointed with life. So you can prove that you came back here after you left your wife's place. I came back here. I was here all night. Start work at 6:30. Not the going out type. You called the bar to give yourself an alibi. Then you went after her, beat her, and dumped her in a park. I think you are a sack of shit, Jacob. You're not going to pin Celine's death on me. I'll take a lie detector test to prove it. You want to take all that back, you fresh-faced little punk? We're still going to need you to come downtown, Mr. Henry. We can get this all down on paper, Jacob. How you got fed up with your wife and how you figured killing her would bury all your troubles. Kill my own wife? She was a lush and a tramp, and you just couldn't stand it anymore. Shut your goddamn mouth. So now you're going to tell me you loved her? Ah, the DA goes all gooey over remorse, Jacob. Okay. Let's just leave it at that. What's this bunkum? This doesn't look... You're not... You're awful hot. We're still going to need you to come downtown, Mr. Henry. We can get this all down on paper, Jacob. How you got fed up with your wife and how you figured killing her would bury all your troubles. Kill my own wife? She was a lush and a tramp. Okay. Let's just leave it at that. What's this bunkum? You're not being rational. We're still going to need you to come downtown, Mr. Henry. We can get this all down on paper, Jacob. How you got fed up with your wife and how you figured killing her would bury all your troubles. Kill my own wife? Okay. Let's just leave it at that. This doesn't look good for you. What's this bunkum? Oh ja, daar kunnen we ook heen. Nee, daar staat het niet bij. Wacht even, er staat ook gameplay. Nee, er staat niet bij. List of controls, ik heb het al. Display. Dan wacht nog maar even. Kijk dan voor de zekerheid. Oh kijk, hier staan de plaatjes bij. De PlayStation 3 hebben we natuurlijk Fighting. Punch X. Is het X? X, als het goed is. En je moet LP induwen. Ja. Ah, nu zie ik het. Ik moet heel vierkant laten. Nu zie ik het.
zijn wij hoor. Ik wist. Oh ja, je wist. We zijn al 3 Call it keer in and get a squad car overgegaan, dispatched. joh. And check for messages. I'll keep old Slugger here company. Je geen politieman doodslaan. I don't think so. Als je weet toch dat dat de dader is en dan ga je nog steeds dingen zoeken. Ja, we moeten dingen zoeken. Je moet net naar de telefoon, moet mafkees. Maar dat is, oh, daar is een telefoon. Er zit toch een telefoon op. Operator, give me R&I. Sorry, ik ben moederzanger. Putting you through now. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? I need a patrol unit to transport a suspect back to Central. Certainly, Detective. Oh, do that. You have a message from the coroner. Do you wish to be put through? Yes, ma'am. Carruthers, It's Phelps. I've completed the autopsy. Several wounds to the head from a blunt metal instrument. Closest match would be a socket wrench handle. So the cause of death was the blunt. No, the blows to the head surprisingly were not fatal. Death was from hemorrhage and shock from the fractured ribs and multiple injuries caused by the stomping. Anything else? He's some kind of sex fiend. The tissues of the anus were bruised about 1/8 of an inch, but no trace of semen in the anus, vagina, or stomach. Thanks, Doc. Operator, give me R&I. Nou, nog steeds niet. Any word on an owner for that vehicle? License was 2boy8899. Yes, Detective. The plate belongs to a brown 1936 Pontiac. Registered owner is one Alonzo Mendez of 402 South Fremont Street, apartment 16. Thanks. Any other messages? One, Detective. From Captain Donnelly. He wants any and all suspects returned to Central. Interviews to be set up immediately. Got it. We're coming in. Ik weet hoe dat moet. Waarom heb je daar alle hotse dikke neuzen gestoken? Ik moet die jongens laten. Ja, ik wil hier stellen en die dikke neus van Rens, dan dikke view. Oké, ik ga gewoon weer een ding oppakken. Rens? Wat is een politiewagen? Step out of the vehicle. I've got an urgent call. En opgehangen. Nou, ga dan over. Hè? Rens. We moeten meer opzoeken. Kom! Kom! Je komt dan nog naar de livestream of moet je in de party komen? Ja, met zo'n 5 jaar. Zit je te kauwen? Zit je te kauwen? Hoe pak je eigenlijk een wapen? Zit je te kauwen? Zit je te kauwen, Rens? Hij is koud. Haha. Verder, ga zo Want maar je wat eet aan je drinken. zo langzaam, Rens, je zit net te kauwen. Aan te slurpen. Is goed, jongen, ik hoop het maar, want jullie wachten de hele tijd op je. Oh ja. En als hij niet komt, hè? Ga nog maar wat te drinken halen. Ik krijg er dorst van. Ik kan ook mensen neerslaan. Kijk, mensen kunnen niet. Oh, we kunnen iemand neerslaan, hoop ik. Je kunt iemand neerslaan. Phelps, leave him be. Kan ik hem slaan? Stand. Hey, don't mind me. Dus dat die stinkals dan nog. Samen. Dat is ook de enige ingang. Of niet? Hebben we geluk? Ah, nee. Oh jawel. We kunnen de trap. Moet ik helemaal omlopen? Tering. Ik vind het nog steeds een afspraak. Niet van me. Kijk, welk huis moest ik nou hebben? Appartement 4 of zo? Een van
2. Was het deze? Dat was deze. Kom wel, ben je nou hier? Ja. Jij krijgt deze glas. Heb je iets geschreven? Dit kan ik echt niet tegen. Ja, hij kan goed schrijven. Hij heeft goed geschreven. The oldest problem there is, what to do about the old lady. Ja, suikerfeest. Kunnen we doen dat? No, online boe. Nee, niet dat is slow. Lekker. Oh, de meisjes, die zijn het no, maar jij zijn de volken, ik wil doezie. Ja, jij vroeg of er meisjes zijn, want ik wil doe, zei je toen. Nee, dat heb ik nooit gezegd. Nee! Wat toch op. Jij mag doezie. Een stok. Het moord. Circumstantial. Dat is crumbles. Ja, je bent krambel. Een gambel, zeg. Oh, we kunnen ook naar binnen. Hij heeft een koffertje. Is het de schoen? Ja. Looks like someone else kicked Celine to death. We moeten hem niet hebben. Dan gaan we naar een andere locatie. Zit er wel überhaupt op het goede huis? Nu nog niet, maar de auto staat een beetje verkeerd geparkeerd. Let op. Dat had ik Hij net staat al. een beetje verkeerd. Dan pak je een nieuwe auto. Ja, maar ik moet helemaal oplopen. Ik kan niet weg. Dat je zo op vierkant moet klimmen. Je moet op kruis zetten. Advice? Advice. Let's follow Jacob back to the station. Something about getting jumped makes me all itchy to lock him up. Hé kerel, ga de kant of zo. Ja. Je kunt wel rennen. Ja, doe ik. Hè? Dit is een renner. Wat is er dan gebeurd? Weet ik kon net iemand slaan. Kun je niet harder? Nee. That's what she said. Maar waarom had hij die auto daar dan geparkeerd? Ik denk misschien kan ik wel daarin rijden, maar blijkbaar niet. Nou, nu moet je weer een andere auto steken. Nee, daar staat het. Oh, we pakken die vuilnisauto. Nee. Great. How are we gonna look getting around in this thing, Cole? Sir, step out of the car, please. LAPD. I need the gun in my glove compartment to shoot you! You gotta be kidding. We're driving this. Die zegt hij het wel, nu krijg je Ja, dit. maar hij vuilnis. Weet je hoeveel auto's in deze hele game zitten? 100 auto's. 100 verschillende. Daar zit er weer een. Die kerel zit niet in de auto. Nee! Stap weer uit en dan weer erin zo meteen. Shit! Misschien had vergeten zijn. Hij bleef staan. Ja, hij zei ook hoe you driving in this. Oh nee, zit hij serieus op? Kerel, kom op. Zit hij vast? Ik hoop het. Hé, de auto is weg. Oké, dat is het eindelijk. Stappen in en dan driving in this. Great. How are we gonna look getting around in this thing, Wat is Cole? Cole eigenlijk dan? Cole, zo heet hij. Cole, Alonzo Mendez. Sound like a man who moonlights as a werewolf? Don't sound like a man I'd let my daughter anywhere near. You've got a daughter. Spend enough time drinking, Cole, you'll find yourself with any number of things you don't want when you're sober. So that's why you never sober up. Exactly. Well, SPD's order protected children. Carruthers said she took a real pounding. Maybe if he had been a little firmer in the beginning, he wouldn't be in this situation now. I imagine that Neanderthal routine is a big hit with the ladies, Galloway. Women love me, Phelps. I have no complexity. They know exactly what they're gonna get. Nicholas Cage. nee, oh
Easy! This PlayStation 3. Ja, dat zijn dezelfde knoppen. Hier, draaien, help en wat is als ik B ingedrukt? B? Oh, we kunnen dispatch. Je bedoelt cirkel. Ja, cirkel. Dat is niet lang. Cirkel, dat was niet lang. Oh, cirkel. Gently. Zit hier eigenlijk een free mode in? Jesus, Phelps! Most informative. Thank you. Ja, maar je moet echt het hele spel pas uitspelen, anders kun je niet free mode. Je weet hoeveel het geeft. Je kreeg het bedrag niet af. Nee, misschien tomorrow. En mensen, willen jullie een keer een 12 uur stream? Een 12 uur? Ja, dan kan ik weer logeren. Ik leef er maar 24 uur dan. Nee, dan moet ik een dag lang wakker blijven, dat red ik niet. Wat een retje wel, man. Deze redt het ook. Ja. Je bent precies waar ik aan denk. De vierde, we moeten bij de vierde. Zo vreemd dat ik games had ook. Zijn we nog altijd live? Ja. Don't bother knocking, just kick the door in. Take a look around and see what you can find. Nee, dan moet je een andere hebben. Ja. Maybe if... No. Kijk. I doubt it. Doesn't tell me anything. Kijk, het wapen. Consistent with Celine's injuries, and the blood can be typed. Brothers could match the color and brand of the body. We have the murder weapon. We better get Pinker down here. Why keep it? Why not throw it away? Think these clowns are geniuses? Thank your stars you caught a break, and Captain Don would begin to like you. Kijk even op de chat. What gives? LAPD, you're under arrest. Nee, maar volgens mij is er iemand aan. Do not lose that son of a bitch. I'll go get our wheels. Kerel. Oh, hij is nu. Mendez, stop right there! Oh, hallo, hallo. We gaan hem gewoon skiën. Mooi, dat is niet berg. You don't need to do this, Alonzo! Was die kerel heet dan? Jawel, oh nee, dat is iemand helemaal. Dit is gewoon niet gezond. Dat is slecht smeren. Heb een auto, heb een auto. Get in and drive.
Nee, maar dit is echt goed. Ik heb dat gekocht, hè, dat weet je niet. Ja, dat doe jij. Hit it! Clean this asshole off the road. I'll try to shoot out his tires. Wish me luck. Hit him, Cole. Spin him out. You're under arrest for the murder of Celine Henry. Nee, maar zo doe iets. Please. Abba. I ain't saying a goddamn thing. You did a grand job, lads. Phelps, that's quite a way to acquit yourself in your first outing as a homicide investigator. It seems the city has a new and vengeful guardian. Considering the evidence against your suspect and the thoroughness with which your report was compiled, I foresee a safe passage through the courts. Nee, vind ik echt cool. Ik hoor er zo niet van. Brutality on a scale such as this deserves retribution. The people and the press of this city demand it. Maar je was pas salami. Salami kan lekker zijn. Wat? Doe nog kaas erop. Oh nee. We hebben een beetje veel damage gedaan. Lekker op het toastje, heerlijk. Doe ik ook altijd. Alsjeblieft, jongens. Echt zo zoet. Oh, wat verdamme. Wat een grote koffie. Wat grote koffie. This pain to cool. Ik heb geen idee, maar ik skip het. Oh, ik moet die benen even weg. Ik krijg last van me weg. Nu zou jij een keer met naast de pedofiel Marktpet willen? Nou, ik zal misschien wel in zijn huis. Is dat nu met dat hij de hoofd? Weet ik niet. Is het echt een We zullen kijken. Het is wel een mevrouw. Wat gezellig, gelijk dood. Hoppakee, zo doen we dat. Galloway. Galloway. Got it, Skipper. We hebben weer een dooie. Yeah, I'll bring him. Oh, we He's hebben my drie partner, after kijkers. all. What have we got? New case. White female dumped in plain sight in the grass at the end of Hill Street. Hats are all over it. Hallo. Captain's trying to fend him Nee, off. nee, dat doen we niet. Uit, Similar. uit. Dat hoef ik niet in mijn First rule of police work is make no assumptions until you've seen the evidence. Harris. Skipper wants you to have your newspaper face on, colleague. Vier kijkers, tering. I think I know the place where they found the lady. It overlooks Sunset Boulevard. Let's go. Ik heb niet opgelet. We lopen wel achteraan. I got the jitters again. Kerel, loop door of zo. Echt waar. Wat? Oh, nu weer twee kijkers. Ah, godverdamme. Weer deze. Ja, tuurlijk. Met jou. Waar blijft die kerel? Ik kom nog aan het tuurlijk. You did a decent job in the Henry case, Phelps. Not bad for your first time at bat. Thanks, Rusty. But don't go getting ahead of yourself. That's one clearance under your belt. Now it's a new day with a new dead lady that needs our attention. No assumptions until we see the evidence, right? Nee, zet die Harry uit. Nee, niet See, I knew you were. Slow and steady, come on. Right.
See, I knew you were a fast learner, Phelps. You might get along after all. Moet hier bovenop zijn. Een bal. Nee, niet nu. Maar op cv kijken. Yes, goed. Cole, come on! Niet doen. En dat is mijn doorgedacht. Ja, ik moet ook wel gaan. If we survive this, it's gonna be a miracle. Dat is niet een plaats. Extra in trouble. Zonder audio. Kijk, we pakken de doodauto. Now, boys, you... Just awful. Detective, I was first on scene. Show's over. Keep moving, all of you. Officer, You please find her, tell me what's Gonzalez? going on. Not me. Family out for a stroll. I was first reporting. Can you show me the body? It's under the pepper tree, this way. Staan er peperbomen? Ja. Hoezo? Waar is die kerel nou? Hij is wel dik geworden. Can't be much help to you, Phelps. Waar is de lijk? Here she is. The stomping angle in the Henry case. Was it reported in the press? Sure was. Every detail a copy. The stomping angle in the Henry case. Was it reported in the press? Sure was. Every detail a copycat would want was there in the story. Oh, die is kapot. What's this mark? A cut on a finger. Fourth finger, left hand, a wedding or engagement ring, violently removed. Dat was bij die andere ook al. En het hoofd? Dat lijkt wel een serie worden. Ja! Look at your mark. It's very Distinctive. I'll do some comparisons back at the lab and get back to you. Oh, we krijgen een appje of zo. Ik hè? Ik. looks like she was tied up. It does at first, but that would leave a mark on her other wrist too. I think her watch might have been torn off. No. Gelijk is overheen. Ja, dat heb ik al gelezen. Dat is Mikey. Oh, een tasje. Wat zei ik? Thanks. Well, we have a name. Can you run Deirdre Muller by RNI? Back in a second. En wie is deze? Kan ik niet ruiken. The motive was robbery. Why not take the money? Ik niet weet. Ja, het trenden, die kent hij. Ik ken hem. Detective, RNI says that Deirdre Mahler of 130 North Bonnie Brae was reported missing this morning by her husband, Hugo Mahler. What'd I tell you? Just grab the husband, take him downtown, and work him over. We could have this wrapped up by lunchtime. What about not making assumptions and going on the evidence? Waar is de dood? Daar is die. Kijk, ik zit nog blij op je schouders. Nee, hij zal laten. Ja, bewezen bij jou laat hij niet. Bewezen niet. Kijk, hopla. Bewezen niet. Hopla. Zit jullie in de... Zit je nog... Hij zegt niks. You've got to be kidding. We're driving this? Ja, we're driving this. Oh. Calm down. There still might be some play in the boyfriend angle. I thought we were on our way to lock up the husband. If it doesn't work out, that is. Deirdre Muller has suffered enough. More than... Breathe, Phelps. Breathe, damn it. Deirdre Muller has suffered enough. More than enough. You shouldn't make disparaging comments about her without even the slightest inkling of what she was like. She was a woman, wasn't she?
Well, around about my third divorce, I realized women might not be the pure angels you imagine. You're married, ain't you, Phelps? Don't make any insinuations about my wife. Hey, she's a woman. She's the mother of my children. You're a father, Cole? But don't tell me your eye don't bend. This conversation is over. All units, officer detail, 211 and shots fired. 391 Broadway, Mallory's Cafe, 391 Broadway. Unit to handle code 3, identify. Jesus, Phelps! The siren might take you out of the way. What do you think? I don't know who's worse behind the wheel, you or my 14-year-old daughter. If you want instructions on how to wipe your ass, you let me know. Jesus, Phelps, you're terrorizing these poor slubs. LAPD, I need your car, now. Not in your life, Buster. Ja, blijft hij doen dan hangen. Whoa there! Als hij zo goed weer aanvalt, dan ben ik al heel overleden. Rechts hier nu hoor. Kijk, rechts. Ja, ik heb niks op de politie wat oh, ik kijk de bus, dat is zo. Phelps! Ja, want de joystick is niet helemaal. Dit is ook een tweede avondmasker. Ja, hou ook op, maar dat is toch fatsoenlijk, hè? Nu gaat het niet meer. Ja, suiker met jou. Wil jij er iets voor me kopen dan? Ik heb geen geld. Je hebt geld, alleen je wat van jou. Je vader wordt een vrachtwagen. Misschien. Het gaat je doen, weet je. Phelps and Galloway, LAPD. Is your father home? We'll be home soon. He's been out looking for Mommy. What's your name, miss? Michelle Eloise Mahler? Can we come in? I suppose so. Thank you. Could you have a seat for me, Michelle? Ik wil meer cola. Ga meer maken. Waarvan? We're gonna have a look around. Ga de chips halen. Heb ik op. Ja, ik ga er Is halen. this about Mommy? Daddy is trying to find her. Please tell me she's okay. I'm sorry to have to tell you this, Michelle, but your mother is dead. Opgegeten omdat je er nog niet was. En ik heb dorst. Ja, heb ik ook allemaal opgegeten. Do you think you could answer a few questions for us? Try. Some of your mother's jewelry was missing. Can you describe her things? Ring, a watch. I never paid much attention to that stuff. I know it's painful, Michelle, but this may be important. She wore a wedding ring? Mommy chose it herself. A rose gold wedding band and a matching diamond and ruby engagement ring. She wore a watch? Yes.
A yellow gold Elgin watch. Daddy bought it for her birthday. We had a fight. It was kind of a makeup present. When did you last see your mother? Yesterday afternoon. I went to a dance at Belmont High. Mommy was supposed to pick me up, but she didn't show. So what did you do then? I was upset. Daddy came instead. So you were hanging around the school for quite a while. What happened with your father? I don't know. I called and finally he answered. He came straight away then. Oh, that's cool. Your mom and dad are happily married? What are you saying? Of course they are. They weren't happy, were they, Michelle? Did your father ever hit your mother? Just the once. Ja, het is goed. She said she would leave him if he ever did it again. Nee, ik kan er niet goed bij. Got her a brooch pin to make up for it. And he always wore her golden butterfly. Thanks, Miss Muller. You've been very brave. Hey! What gives? Daddy, the police Go to your are room, here. please, Michelle. I'll talk to the police. Daddy, Mommy is gone. Go to your room, young lady. She's not even out of school. You can't come in here interrogating her like she's Your some wife kind was of... found murdered this morning. Found? What? But she only... We have some questions that we would like to ask. Sure, yeah. Yeah, I'll do my best. What size shoe do you wear, Mr. Muller? Why do you ask? It's routine, sir. Simple process of elimination. Nines, I think. You know anyone who wears a smallish men's shoe who had a major grudge against your wife? Is there something you would like to tell us, Hugo? No, I do not. You finished making hints? You phoned in a missing persons report this morning? Yeah, that's right. My wife didn't come home last night. She left around 9:30. Michelle was out at dance. She called me to let me know that Deidre didn't turn up. Was your wife unreliable? No. So you were here all night. You stayed in while your wife went out to pick up your daughter? Yes, that's correct. You got any way of confirming this story of yours? You son of a bitch. You come here making all these accusations. Your wife was beaten and then strangled. In your case, you have no alibi and a history of violence towards your wife. That's not true, god damn it. I think you set this up, Hugo. I think you kicked up a fuss about staying home for an alibi. Then you followed your wife and murdered her. You're out of your mind coming in here making accusations like that. Come out into the yard and I'll make you take that back, mister. Getting hostile with us is a very bad idea, Hugo. I'm no murderer. Make some arrangements for your daughter, and then present yourself to Central Station for questioning. You gotta be kidding me, Phelps. Put the cuffs on him. This is an outrage. I didn't kill my wife. Your daughter is in the next room, Muller, so I'm giving you a break. Don't make me change my mind, and don't make me come looking for you. Should go back in there and bust his ass. One, we need to break his alibi. Check phone records, canvass the neighbors. Two, we have motive of domestic violence, which probably goes for half the men in L.A. Three, we have no evidence tying him to the crime scene. Hello! Detective! Hallo. Detective, hallo meneer. Yes, ma'am. I heard the terrible news over the radio. And you can help us with our inquiries? Yes, sir. They had a row last night. I heard Mrs. Muller screaming. Did you see Mrs. Muller come home late last night at all? No, not at all. I did see Mr. Muller put something in the incinerator earlier this morning, though.
I told you he was our guy. Now let's get this bum downtown and into a cell. Look, there he is now. Step away from the incinerator. Don't let him get away. Okay, but no shooting. We need this guy to make the case. Oh, we moeten niet schieten van Galloway. Of extra tackle. Tackle hem? Ja. Maar ik moet hem eerst moeten pakken. We pakken die kinderfiets. Wat een homo, joh. Waarom kan hij zo hoog springen? Ja, maar die kerel, mijn partner is in de auto, dus hij rijdt in ieder geval. Enough running, Hugo. Hands where we can see them. Te laat, man. Wat? Waarom zijn we nu weer terug hier? Schiet hem, Viro, schiet hem, op slaan. We moeten gaan bouwen. Onze auto is weer terug. Huh? Huh? Je moet wachten op jouw vriend. Oh. Nou, ik moet wel eens opnieuw. Oh, Gelukkig. wacht op je vriend, nee. Ik wil hem slaan. Wacht op je vriend. Neem hem mee. Check in the incinerator, Phelps. I'll hold our stupid friend here. Dat ding. Huh? Suspect left behind? Huh? Wat? Dan moet je toch naar de... Ren niet snel. Nee. Oh nee, ik moet dit niet kijken. This doesn't look good, Hugo. I can explain the blood. Get him booked in at Central, officer. Then put him in an interview room. We'll be speaking with him later. And inform the cat. Yes, sir, Detective. Is there someone you can call, miss? I don't want to home and You need somewhere to stay, Michelle. You have other family? Grandparents? Aunts or uncle? call Aunt Helen, but she lives in Bakersfield and... Call her. We're gonna get someone down here from Juvenile Hall to talk to you in the meantime. We ought to get some uniforms down here, clean up, take care of the kid. Ik wil laten tackelen. Kan dat? Oh, we gaan eerst meer zoeken. We gaan gewoon zoeken terwijl ze erbij is. Oh, maar... Zit ze dan te huilen? Ja. Operator, give me dispatch. Wat is... Wat? Nee, niks. Putting you through now. Hebben we al nieuwe comments? Phelps, 1247. 3 hours. In die opstel. Hey. How could I help, Detective? Hallo, hallo. I need an address on a Belmont high school. Checking for you, Detective. We moeten wel de chat in de gaten Belmont houden. High, 1575 Nee, jij moet West gewoon 2nd je Street. telefoon hier neerzetten, Thanks, dat je man. de chat kan zien. Oh, dus even kijken. Oh, gezellig. Even kijken. Oh, dan krijgen we weer die stinkviool. Kan ik haar... Is ze weg? Volgens mij. Kan ik haar slaan? Nee. Dat spreekt niet normaal. Oh, een dislike. Wie heeft dat gedaan? Dislikes zijn niet welkom op dit kanaal. Nee, we zijn good cops. Galloway, Homicide Division, badge number 564. Go ahead, Detective Unit. Can we get Ray Pinker and a technical services team to a house at 130 North Bonnie Bray Street? Ja, Send someone dan down from moet je even Juvenile die Hall to filmpjes look after a kijken. young lady. Roger, 11K. Oh, goeie muziek. No harm done. Got it, KGPL.
Nee. I'm surprised, you know. I didn't make the husband for it. Always make the husband, Phelps. 9 times out of 10, it's the closest person to the Vic who does the deed. God knows I've wanted to kill some wives in my day. Lex parsimoniae. What? The law of parsimony. Occam's razor. The simplest explanation is most likely... Watch where you're driving, you maniac! You know, you could have said that without getting all liturgical on me. I'll try to dumb things down from now on. Saturday's the spring unveiling, Emmy. It's the first season since Fabergrashing's over. We have to go. I can't Saturday. I'm busy. Busy where? You're going on another drive with David Gardner, aren't you? So what if I am? Go, Phelps. I'll take the car and see if I can cut him off. Oh, ik wil de fiets. We kunnen niet de fiets pakken. Nu heeft hij voorsprong. Kak. Hij gaat die auto pakken, sowieso. Ik ga gewoon deze auto pakken. You've got to be kidding. You've got to be kidding me, zeg. Ja, nee, ik had het wel. Oh nee, hij is naar boven geland. Kak. Ik heb de tijd verspeeld. Nu is hij al weg, kak. Dat is die kerel. Ik ben ook gewoon kwijtgeraakt omdat ik de tijd verspeel. Oh, hij heeft wel beslagen. Ja, die is goed. Wat, die gaat weggaan. There he is, officer. Waarschijnlijk wordt deze stream toch teruggekeken. 12 uur stream, ja of nee? Beslis het. Voor mij mag het. Ik wil best 12 uur bezig. Ik mag de ritme ook nog. Wat in welk ritme? Deze. Waar blijft die kerel? Waarom stopt hij? Oh, hij wil vechten. Ik ga hem slaan. Ik hoor het. Oh, ik kan hem doodgemaakt. Car 11K, car 11 King, come in. 11K, go ahead. 11K, see the janitor. A green 1946 coupe registered to a Mrs. Hugo Moeller has been found in the parking lot adjoining the Belmont High School and playing fields. 11K, code 2. What's your name? That's far enough, Who's freak. asking? You move a muscle and you're a dead man. Easy way or the hard way? Name's Eli Rooney. You've been in trouble with the law before, Eli? Some. What are you doing around here? I like to keep an eye on the children. Strictly paternal, is it, Eli? Don't sass me, boy. A woman was abducted here last night, Eli, and murdered. And I would love to make you for that, you oaky motherfucker. Well, I wouldn't know nothing about that. A woman, you say? I like 'em a little younger than that. Turn out your pockets, Eli. Now, why would I do that? Because I'm about to break your fucking skull, Eli. Zet de zachter, anders hebben we dubbele audio. You're under arrest, Eli. You're in very deep trouble. Get some backup down here, Rusty. We need to get this one downtown and into a cell. I'll tell them we got... Ja, kap of zo. Wat moet ik kappen? Ja, de bos. What time did you see the person park the car? Late last night, after school social, maybe 1 a.m. I've been keeping a good eye out lately. We've had problems with the child molester. Eli Rooney. We've met him. Filthy son of a bitch. He was here yesterday before the dance. Was it him you saw park the car? I don't know, sir. I'd like to say yes, but the truth is it was pretty dark. Would you say Rooney is violent? Yes, sir, I would say so, yes.
Thanks for your help. Nee, wacht, ik wou die prisonbus stelen. Welke prisonbus? Dan was ze die kerels meenemen mee naar de gevangenis. Staat hier een mooie auto, we pakken die. Nee. Die mag van mij rijden. Wacht, er stond er net een mooie op het veld. Oh, we kunnen hem niet meer pakken. Hij is te kapot. Oh, ik zag hem al. Links. Wat? Daar, links. Wat links? Ja, je bent gemist. Wat? Die auto. Nee. Ik bedoel rechts. Sorry. Daar. Oh, daar staat hij. Daar staat hij. Van deze red wel net als zo. Was dat wel een ding? Een mooie. Niet per se. Ik dacht dat het... Great. How are we gonna look getting around in this thing, Cole? Heb je daar ook al in geleden? Net wel. Net toen ik achter die vanmorgen parkeren. Hij blijft trillen. Nou, wat gek. Er staat er een vrachtboek in de weg. Oh ja, die koep. Ik denk het wel links. Weet ik niet, daar. Daar links. Hier. Nee. Maar. Je weet toch wat links is, Hoop? Ik rechts, nu rechts. Rechts. Weet je, ja, focusvol. Dus ik kom maar altijd. Hij blijft trillen. Oh, die staat heel mooi. Die staat niet goed, hè? Hebben we al comments? Great. How are we gonna look getting around in this thing, Cole? Dus een hoed weer kwijt. Het enige is, wat dit is het enige wat dit spel is geschreven. Dat is van mij. Like en abonneren. Iemand heeft een geliked. Oh! I should get back to my beat, Detective. What do you think? All right. Search the car for physical evidence. Hebben we al gedaan, maar we kunnen niet verder zoeken. Shem, woele man, kill, wist. Oh, die muziek heb ik nog niet gekeken. The overalls are stenciled HM. Mueller is a mechanic. I wonder what Eli does for a living. Eindelijk, we zijn klaar. Hopla. Zie je, eindelijk. Hop, daar gaan we heen. Pakken we... Oh, wacht, ik moet nog even bellen. Wat is er gelukt? We hebben dat ding gehaald. Eindelijk! Blijf op de comments kijken. Je moet wel eerst... Er zit een dikke Oh, dat kan best. Dat is vanaf PlayStation. Ja, dat is, ja, het kan ook omdat wij goed niet goed kijken. Ja, Pedro. Nee, maar er zitten 2 streams open. Ja, dat weet ik niet. Dus dan is die kijker zit ook soms te glitchen. Ja. Oh, dat ding is een telefoon. Phelps, badge 1247. Nee, echt? How can I help, Detective? I need interrogation set up at Central for both suspects being held in the Mueller homicide case. Certainly, Detective. I'll get in touch with the watch commander. Thank you. You've got to be kidding. We're driving this? We're driving this? I say we make Rooney for this. I think we should lay it on him. He was near the car, and he had her jewelry. The DA will love him for it. Even if he didn't do it? Who cares whether he did it? You have kids, Phelps? He needs to be taken permanently out of harm's way. And we let Mueller slide?
For a while. He gets a free pass for now. I don't know about this. My gut says Muller. We caught him trying to destroy evidence in his backyard, and that was his car with the bloody tools in it. I never said it wasn't Muller. Hell, he probably killed his wife, deprived that poor kid of a mother. But he's not in immediate danger to anyone else. Rooney's a threat to every kid at Belmont. He's a peeper, Rusty. We can pick him up for something else. You really want to run that risk? Hey, come on! I get the point. Mac, you're gonna kill us! Police emergency. Out of the car. You're the police? Whoa, if someone reports this... Slow and steady, come on! Phelps, Rusty, thanks for coming. Can you blood type the shoes that we bagged and see if they're a match? Sure. It'll all be in the report, but I'm assuming you want the details now? Please. Cause of death is strangulation? Correct. Take a look at the samples on the bench. What are the normal uses for that kind of rope? On boats, mooring lines. Correct. Although Ray says that they're sometimes used as bell ropes in churches. So are we looking for a sailor or a minister? Well, in my experience, sailors seem to have the greater libido. Was Mrs. Muller criminally attacked? No external or internal traces of semen. Thanks, Mal. Anything else comes up, you let us know. Mel, hey Mel. Mel? Ray, how are we gonna look getting around in this thing, Cole? Not exactly the happiest of places, the coroner's office. Carruthers is a good man, professional, diligent.
If you're working with a pro, it's easy to overlook the grim realities of a place like that. Funny job, that. The coroners. How so? You don't want them enjoying their work too much. The wrong kind of man can get awfully lonely rattling around a joint full of corpses. Rusty, that's like something out of the pulps. You been reading the same ones as me? I thought you were usually too drunk to get through a magazine. If I close one eye and squint, you can just about make out the print. You better not go soft on me in here, Phelps. We'll work the evidence, Rusty. Let him do the rest. You think the Vice boys get any on the side? I'm thinking of moving up to a 45. The early bird gets the worm. The second mouse gets the cheese. I didn't come to California to be a secretary. Isn't that the cop who caught the guy that... Kerel, waar moeten we heen? Zeggen of zo? What? Don't mind me. Nee, wezen. I survived the war for this. Are they ready? Bowler's in 2 and the pervert's in 1. Get in there and get a conviction. Even koeken, waar moet ik heen? Interview, kijk daarheen. Boys, you've really come... Captain, we were on our way to interview Eli Rooney. Yes, Phelps, I know. This particular fiend is an old acquaintance. I have tried to reaffirm his belief in a wrathful and terrible God. Whichever way it goes, I'll be dealing personally with him. Kerel, rafelen. You look like you've had it rough. See me asking for your sympathy, boy? Blijf logeren of zo. Het is bijna 10 uur. I had worse. My family ate roadkill during the Dust Bowl. But you have a job. A parolee has to have a job. I had me a job down in San Pedro. Bijna 2 uur. I'm looking for something new. Dat is wel mooi. Ik wil deze missie even afmaken. This place you worked have a name? Hennessy Marine. Hij is een You marine, can't misplace big yellow letters HM out. They give you any workwear, Eli? Sure. Green coverall. Dang thing was hot. Felt like I was back in the pen wearing it. Oh, we hebben hem goed, man. You ever tie up any of your victims, Eli? It's not a nice thing to go calling them. What would you call them? I can't say. I learned a long time ago not to go talking about the things I like. Talking about it just seems to get people's dander up. Answer the goddamn question, Rooney, before I brain you. See what I mean? Short answer is yes. You have any preference regarding rope, Eli? I know a good rope from a bad rope, if that's what you mean. That's not what you mean, is it? Hoor je dat weer uit Doek Paris? Any old rope will do me fine. Mrs. Muller was strangled with a triple braid. Give me something, Eli. I like braid, but I didn't rope that woman. You're not hanging this one on me, partner. You killed Mrs. Muller and stole her jewelry. That ain't so. I ain't done nothing like that. You have no job and nowhere to live by the smell of things, and you need money. You've been in trouble before, Eli. Who do you think a jury will believe? I've been in trouble for other things, but I ain't never killed no one. I saw that car coming to the parking lot late last night.
Man got changed there and then put his coveralls in the trunk. I saw him drop the butterfly in the lamplight, and he strolled out, cool as you like. And I went over and I picked it up. I don't like you, Eli. I think you're an evil man. I think you try to pass off your pain to other people. I can't make you for this case, but my consolation is that I don't think you will be out of prison for very long. You can count on it, shitbird. By the way, Eli, the captain and the hat squad would like to talk to you next. Any idea what they might want to talk about? For my money, Hugo Muller's our #1 suspect. The evidence is solid. I think it's time we hit him with it. Dit is gewoon stream, dus dat is geen copyright. Ja, dat zal. En het is sowieso gedaan door ons. Dat doen we deze. Great. How are we gonna look getting around in this thing, Cole? Daar zijn we. Wat moeten we doen? Met ambulance? Nee. Oh ja, je moet nog naar dat kamertje waar de crimineel zit. Ja, maar daar zijn we net geweest. Dan moet je naar buiten. Go away now, son. Don't be making any more trouble for me. Sorry, I just got a tip-off. I'm about to roll out. I'm stumped. Ideas? For my money, Hugo Muller's our #1 suspect. The evidence is solid. I think it's time we hit him with it. I need a drink. I got the goddamn jitters again. Leroy? Ja. Onze kanaal is gezamenlijk met de Portugese iemand. Zet die herrie nou af. Ik meen het serieus, hè. Dadelijk wordt deze stream offline gehaald. Dat wil ik niet. Zeg maar, snipe, leuk. Dat wil ik eigenlijk ook weer niet. Ja, dat doet je zelf aan. On with it, detective. Deze keer is het jouw fout. This guy's got a screw loose. That's that cop. Daar moet ik heen. Dan dit. I didn't come to California to be a Hier, hè. Let me guess. You're lost in my eyes? Kap of zo. Maar echt, hoor. Parker or Green? I don't know who'd be worse. Zijn we bij de klaar? Oh, wat shit. Busted near. Zo meteen op de bed. I swear, this town is going straight to hell. You lousy bastard. Hoe lang ben je nog aan het zoeken? Ja, ik weet niet waar ik heen moet. This town's dangerous. Did you read about the woman who stabbed her husband and then pushed him in front of the car? That's the cop who fought her. Gast, joh. That's that cop. Ik denk dat Seems hier like a decent allemaal- guy. Waar de fuck moet ik heen? Nou, I'm telling you. we hebben willen kijken. Ik kijk. Jij weer. Nou. Waar moet ik heen? Waar ben je nog niet geweest? Zo.
Ja, dan moet je... Heb je wel op je locatie gekeken? Niet aan de clue. Kijk even naar locaties. Ja. Dat is de laatste. Ja. Oké, dus we zijn hier nog niet klaar. Waarom moet je zoeken? Ja, ik weet het niet. Dat is het probleem. Kan je niet gewoon even die kerel opnieuw aanrijden? Ja, daarom. Nee, dat begin je helemaal opnieuw. Dat wil je helemaal niet. I survived the war for this? I survived the war for this. Wat voor doms. You gotta be kidding. We're driving this? Je nog graag hoe terug naar die ene persoon van net. You gotta be kidding. We're driving this? Watch where you're driving, you maniac! Cole, come on! Sorry! My partner isn't the greatest driver in the world! Shut up and listen. Ben je hier als geweest? Nee. I understand, Hugo. Dank u. Your next door neighbor heard screaming coming from your house. Zie je dat ik niks weet? Zeg maar niks, You have je no one who dikke can confirm ezel. your whereabouts last night. Your daughter says you're a violent man. We have everything we need to send you to death row, and all you have to say for yourself is, I didn't do it. Ja, ik kan er ook wat van, hoor. I swear I didn't kill her. Give me that lie test. I can prove it. Why did you burn your shoes, Hugo? Because I knew you'd never believe me. Believe what? It's rabbit's blood. A guy at work brought him in and I helped him skin them. You know anything about ropes, Hugo? As much as the next man. I was a scout. I learned some more in the army. Do you know anything about braided ropes? Some. They're mainly used for mooring lines, hawsers, that kind of stuff. We don't have Dat is alles. we use chain hoists. Die staat niet eens op geluid. Ja, ik kan het toch horen. Your wife was beaten with a tire iron, Hugo. An appropriate choice of tool for a mechanic. I know nothing about any. Ik zit hem uit toch hier. You're gonna die for this, Mueller. Better give me something if I'm gonna believe Fucking your story. shit. My conscience is clear. You can't badger me into admitting anything. We found your wife's car. Someone parked it at the school late last night. Do you have anything to say about that? It wasn't me. Where do you keep your work clothes? I keep them at work in my locker. What color are Je your doet overalls? maar wat klikken. Wat? Je doet maar wat klikken. Nee. Ja, maar ik had 2 fout, jongen. We're letting you go for Three. now, Mueller. Go home and see your daughter and work on your story. It's got more holes than a batting cage. Noob! Alsof jij het beter weet. Detective, that's him. That's the guy who parked the car. I'm sure of it. Hey, he's getting away. That's not true. I can't go to jail. Waar is de ambulance? Waar is mijn ambulance? Nee. Nou. Dan gooi je de stinksirene weer aan. You gotta get me closer!
Keep it steady and I'll try to bust his tires. Angry Drive. Oh, die sirene is vervelend. Hit him, Cole. Spin him out. Oh, je hebt hem. Nou, wij ook. It ends here, Hugo. Once we get the janitor's statement, you'll be staring down a murder charge. Give it up, LAPD! Wat? Over 6 minuten. Ja. Dat waren al 2 uur gestreamd. Waarom heeft die kerel zijn eigen vrouw vermoord? Ja, dit is toch gemeen. I'm disappointed. Waarom? Promises of swift and fearful retribution, and you bring Waarom me an schuilt hij naar je? happenstance. You made the department look bad, lad. Do it again and Schuilt your hij naar career je? as a policeman will come to an abrupt and ignominious end. You two are back on the streets. Find street criminals, roust them, beat them, and restore some fervor to your police work. Your next case will come when you've revived my faith in your abilities. Now get out of here! Dit is onze laatste dingetjes en dan doen we morgen weer verder, Ja, joh. ja. Ik vind het een geweldig spelletje. Zeker, mensen. Dan gaan we mee proberen. Kijk, hoeveel schade? Dat valt mee. Deze keer Dat wel. waren er meer. Eindelijk, zo. Deze, kijk, zullen we nog even dit stukje kijken voor de volgende keer? Ja. Oh ja, hij zat nog bij het leger. De oorlog. We captured 2 regular army. Lieutenant! Belt, we've been over this. That sniper barely missed you back on the beach. Until the mission is over, there'll be no more saluting or signs of rank. I'm in charge here, Medier! Do you wish What to is interrogate him? the prisoners? What? No, they're beat. Why they look so sullen? They're wondering why we haven't killed them yet. There is no greater shame than being taken prisoner. Get this. Fake Seems to it. know what he's doing. Nataka no kai soto, namayo, nanatekutsu. 第44大部隊所属兵団 Kishima, nane-sama dato. Umutarunda. See that, boys? He slapped that Jap right upside the head. It was merely to remind him of his place. His shame was the tone of voice that he used with a superior. I respect the Japanese, Corporal. Respect, we're here to kill the sons of bitches. Do you know why we're fighting the Japanese, Private? With respect, sir, these bastards attacked Pearl Harbor. And why did they attack Pearl, Private? Because they hate the U.S. of A Is he and straight? our way of life. They attacked the U.S. because we cut off their oil. What would we do if another country denied us the gas to run our cars? Even kijken naar de volgende murder. Ik kan wel voor moordzaken oplossen. Yo, man, je moest toch eerst vinden waar je heen moest. De silk stocking murder. Yeah. Ah, Phelps. Zal vast I niet was zo just goed discussing worden, with man. Finbar here how well you were doing. Have a seat. Pas een Yeah, murder die je nog real niet name. kunt zien. You can just forget all about it. You boys have a new case. A poor Hispanic woman murdered near City Hall and left lying naked Aan in nog an 3 alleyway. minuten door mijn stoel. Another naked woman, sir? Yes. We seem to have had quite a run of it since the Dahlia fiend first struck. Phelps is politely trying to hint that he thinks the Indians. Ja, het is goed. Well, young Phelps, you win some and you lose some. What? You're happy with the Mueller case, sir? Over the moon, boys! The DA couldn't be more pleased with the evidence, the witness, and the lack of an alibi. Now, get out there and catch me another cinema. Nummer 1. Ali B. Wat vind ik ervan? Ja, mooi, we gaan afsluiten, jongens. Ja, nee, niet. Dat vind ik niks aan. We gaan even naar het lijk en dan Dat vind ik iemand het... laat toch een scheetjes, wat heeft wat er nog een scheetjes vandaag?
Ik heb een skate gelaten. You have the address? It's the alley off Aliso between Los Angeles and Alameda. You're kidding. The next one will be opposite Central Station. Count yourself lucky, Phelps. Most guys would kill to land a case so close to their desk. Yeah. It means they can pop in to hit the office supply of hooch whenever they need it. You know, that ain't a bad idea. That is not a bad idea at all, Phelps. Pakken de taxi. Hij Out of zit the hier car, dat sir. This is an emergency. Not in your life, Buster. Hij zat een alarm op. Breathe, Phelps. Breathe, damn it. Dan moet je in de stream kijken. Hey! Detectives, they're ready to start the show. I'll take you through. Weer een dooi. Crothers, Pinker. Cause of death is pretty apparent. We thought we'd best wait for you. When you're ready. Zullen we de dood houden? Dat kan. Lacerations on the neck would indicate a great Deze is wel de kop eraf. Was dat getik? Oh, nog steeds. Another wedding ring torn from the finger. No skin under the fingernails. Dat is toch mooi. Kiss the blood, BD. Kiss the blood. Only 21 years old. But why the library card? Did he want us to find it? The evidence in the Mueller case was solid. I'm not convinced about Mendez. The best way to get away with murder is to pin it on somebody else. I'll bet a month's salary this is a copy. Maar op. Strangle. Nee, dat is niet waar. Dat had ik hem 3 op een rij goed. Dat is 7 fouten! Niet waar. Een van de 8. Nee, ik heb al een 7 goed bedoel je. 7 fouten! 7 goed. Look, Phelps, this is getting us nowhere. Anything for us to go on, Mal? Head injuries from contact with road, bruising from a small man's shoe. Further blood Yeah, from the Hank. occipital region at the base of the skull. Could have been fatal, but clear signs of strangulation would seem to rule it out. Lipstick appears to be a similar color to the other cases. I'll see if I can nail down a brand. Shush, stilte, we moeten meer gaan zoeken. We moeten meer de doodtoten. Ciao. If she took a blow to the head like the others, she was probably unconscious when strangled. Is dat een sjaal? Zoiets lijkt het op. Dat ziet er gezond uit. Sigaretten. Ja. En dan een pak nog. So soft tissues. Is dat gezond? Het zijn tissues. Schwaas. Wat heeft de koe met schwaas te maken? Bloed. Nou, dat is May as well follow the trail. Pak nou die IVT. Een hoed. Er staat een naam. Binnenkant kijken, ja. Antonia. Huh. Same as the library card. Ja. Je moet die meenemen. De deur.
Nee, ik moet een bloedspoor volgen. Nee, maar alsjeblieft, nee. Nee, ik zag net een mooiere staan, de politiebus. Nee. Jawel, we gaan Is de dat die? Oh. Niet die gelijk dan, nee. Tweede. Ah, kunnen we niet pakken. Probeer dan weer andere te pakken. Ja. Waarom wil ik wou die schoen, ik wil niet de wc-rol. Proximity to the scene, plus the bloodstains. No way is this coincidence. Neem al die autootje mee en nu die bus kunnen we niet meenemen. Ligt meer bloed. We kept the area pristine for you boys. Let's check it out. Evidence. That's got to be a code or a cipher. 250. Dus dat betekent 253 of niet? Nee. Goed met jou. Where are you taking us? Where are you taking us? Ja, ik wil naar boven lopen. Dat wil Camper erom vertellen. Dat is Mikey. Hoe de interactie weer dat CEO zo makkelijk is. Dan moet je alles vragen. Ja. Meer bloed. Volgens mij is het niet de PlayStation. Nog een kaartje. Empty. Where is all of this meant to be taking us? He clearly wants us to find these things. He's left them for us. There you go, Phelps. We got a new MO. I told you it wasn't our guy. Or he might just be getting more confident. Dat jij niet goed bent. Een beetje. Nee, dat is niks. Kom, laten we morgen nou verder gaan. Nee. We gaan het toch niet afmaken, hè? Nee, dat niet. Meer bloed. Meer. Hebben we die niet net gevonden? Ja. We zijn hier nog niet klaar. Nee. Dat wist ik. Waarom staat er een taxi? Die is van ons. Die is van hier. God. We zijn met een taxi op het terrein. Er moet meer zijn. Ja, je hebt daar nog niet helemaal gecheckt, maar bij die mensen daar. On it goes. Links, Leroy. Links. Je hebt daar niet alles gecheckt, maar Kees. We moeten wel nog met de mensen praten. Heb je hier al gekeken? Ja, maar dat hebben we allemaal gezien. Ik denk dat we nog op dat dak moeten zijn. Nee,
Kijk of je met iemand kan praten, want mensen moeten je locaties geven. Maar die persoon. Oh, hij had wat. Hij heeft wat. Ja, zie je. Dat rechts. Dat is een wc-rol. Er kan ook veel in zitten. Ik ga zo naar huis. Eindelijk. Ga jij niet naar bed? You disturb me when I'm working, you're gonna get lousy shots. Alright? Er moet meer zijn. Ja, die auto is ook meer waard. Kun je er wel in? Nee. Ook niet. Nee. Ik weet dat we op dat dak moeten zijn. Ik weet van niet. Hé, wacht, er lag wat. Dat heeft wat. Kaho. Andersom draaien. Er lag wat. Oh mijn god, er lag. Oh mijn god. Er lag wat. Lach zo. Ik ben nooit verder gekomen met je auto. Ik had pas bij het spel op de computer. Wat? Dit spel. Is dat op de computer dan? Ja, ik had het een keer op de computer. Ja. Had ik een keer gedownload. Toen was ik nooit verder gekomen dan deze missie volgens mij. Want er moet meer zijn. Een touw. Fish. Online no. Fish. Meer bloed. Dit slaat ik niks op het dak, hè. Dat weet je. Kijk, hier zijn we. Enameled and gold-plated. This was precious to her. Hier moeten hier meer zijn. Ja, meer wc-rollen misschien. We moeten daar naar boven. The trail points up. Waarom ga je overal bloedspetters opzetten? Zodat wij dingen vinden. Dat is zo niet realistisch, hè? Tuurlijk wel. Heb je overal bloed zien gaan? Hier. Pulled from the finger and hung up here. What's the significance? Neem je sowieso zakjes bloed mee of zo, dan spat je dat overal. Weet ik veel. De tas. Dat wil ik geen tas, dat wil ik ontverf. Potje bloed. Looks as though the killer was decorating with this. Stil niet op potje bloed. Links! Ja, daar ja. De tas. Die tas, ja. Son of a bitch wants her identified. Mrs. Antonia Maldonado. Ja, we hebben het adres. 712 North Hill Street, Dat is downtown. volgens mij een clue. Maar we hebben nu een adres. Kijk, hopla, eindelijk. Ik wil niet die auto, ik wil dat busje. Kan dat nu? Ik wil het. We kunnen hem niet, god. Zoek buiten dan, als er nog busjes zijn. Oh, die kerel die zit al in de auto dan. Ja, weg met die taxi, jongen. Doe ik even een politiewagen of iets anders. Nee. We gaan toch niet... It was Mrs. Maldonado, right? That's affirmative. All right, What? so there's a husband we should be looking for. Get him, Yeah, and- close the case. Rusty's razor, of course. I don't want to question your tried and tested techniques, Detective Galloway. But doesn't the We gaan hier stoppen. Mensen, ik wil je bedanken voor het kijken. Ja, ik vind het wel genoeg geweest. I'm sure. Ik ga naar huis. Ja, hoi. De vorige keer wil ik je niet lezen. Nou, wat aardig. Ik zei gelukkig nog niks. Nou, hoi.